ben kunstenaar en ik werk eigenlijk met technologie. De thema's die ik behandel, dat gaan vooral over privacy, surveillance, machine learning. En ik maak die in eigenlijk alle soorten vormen. Dus dat kan een applicatie zijn, dat kan een spel zijn. Dat kan een installatie zijn die op een tentoonstelling belandt. Ik denk dat ik heel veel noteer in mijn telefoon. Van goede ideeën tot slechte ideeën. En wat ik vaak zie, is dat ik slechte ideeën combineer met elkaar. En die notities, dat is meestal het snelste die ik die neem. Maar voor ik aan een werk begin, moet ik echt verliefd zijn op het idee zelf. Dan bouw ik dat. En terwijl ik dat aan het bouwen ben, dan zie ik daar wel vaak nieuwe ideeën uit ontstaan. Terwijl ik aan zo'n proces bezig ben. Om een kunstwerk te maken over thema's zoals cybersecurity en privacy, dat is niet altijd makkelijk. Ja, dat is een heel moeilijk thema en soms heel technisch. En ik probeer dat met mijn werk, ja, ik gebruik daar vaak ook humor in, maar ik probeer met mijn werk dat aan zo groot mogelijk publiek aan te brengen en soms de problemen daarin te tonen.